oké. Hier is een appartement. Kijk dan, een edele ridder, Puring Escort. Als ik er een krijg, dan misschien ook begrijpen. Nou het slaapvertrek en ik dan zachtjes neder mocht leggen in het hemelbed. Ja, dat zou ze wel willen, hè? Ik heb niet het minste bezwaar. Nee. Forbidden entry for you. Ik versta geen woord. Verboden toegang voor Franskes. Glomer. Die veulen, die branen. Oh, wacht. Wat ik? Ik heb van mijn leeftijd nog nooit zoveel kans. Ja, maar leeft de ganse avond met mij. Mevrouw. Noblesse oblige, zei de Fransman. Adelverplicht. Non de jus. Toen sprak ze ook een aardig woordje over de grens. Oh, maar dat moet ook, als Miss Chinchilla. Ja, dat is niet gek. Miss Chinchilla. Dan ben ik ook heel kruid, hoor. Ja, dat moet ook wel. Dat lukt niet iedereen. Zoek ze die gezichten, wie ze de bondjas behoed is en terugkoos aan de vereniging om te veilen. Maar dat bracht toch wel fijn. 750 euro op voor de verenigingskast. Ja, grijp maar nu dat ze binnen ook in een groot blijtje kunsten staan. Maar dat moet ook wel nog gisteravond. Ik vergeet zijn gezicht nooit meer. Wie aan zich nemen, dat gezicht van de mosje natuurlijk zo omhoog. En wat dacht ze dan van Gilstassen? Wie fien zich naar hem ging zetten? Daar had de ganse avond niet met mij gedanst. Zo koud wordt hij. Dat ze weer het film met hem gezorgd. Dus ze werden worden nog nooit gezet. Dat is de sauna wel nodig. Op het einde van de avond wordt hij gans kapot. De helpen die hingen hem op hoofdzeren. Ja, en ene keer wordt hij weg. Meende dan ook, ik ga nog werkelijk dat het betekent dat het fiasco's gaat. Ja, waarom gaf mijn gangers de entreekaart? Toen ik hem dicht truiste voor zijn slecht huwelijk. Oh, alle getrouwde mans hebben een slecht huwelijk. Dat is gewoon een beetje in spellen. Maar, donc Huub, daar beveelt het wel met aan. Ja, zou dat niks zijn, die twee? Nee, die hebben zich toch immer in de oren. Was zich liebt, dat nekt zich, zei de Pruus. Ja. Je zult zien, dat wordt nog gek met die twee. Zo van die arm zo onder heel lacht. Ja, en intussen die kost er die ogen niet van ons afhouden. Maar zou dat toen zijn? Nee, dat denk ik niet. Een voorzitter, dat blijft tot het laatste. Maar wie laat is het dan? Dat kan zoveel. Zo laat al? Ja, de type heeft zich aangepast aan mijn hartslag. Boem, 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 boem. Veel te snel. Wacht. Ja, die. Doe maar één. Wat? Ja. Zeg, Roos. Ja. Anne, Wat eigenlijk? is dat alles? Och ja, natuurlijk. Wat? Och ja, natuurlijk. Ik wou wel vergeten dat ze een Rieke van Lumpens is. En wat heeft dat ermee te maken? Nu weet ze wie de Luca. Ja, en ik denk dat mij dat gaat geen schelen. Ja, wat interesseren mij nu? Hier gaat het om. Alleen hier om. Oh, Roos.
het wordt was echt een schoon avond. Maar ik ga nu wel slapen. Nog even nadruimen. Volgende week wil ik wel nog samen wandelen. Ik heb me niks zonders bedenken. Slaap lekker, vrouw. Goeienacht, Roos. Rondetje. Ik ben de sleutel vergeten. Hoe heb ze dan dan? We hebben ook een busy gestoken, omdat ik mijn tasje wou vergeten. Ja, nu. Ja, wat nu? Verloren mogelijkheid. Nee, wacht, niet zitten. Oh, ik heb een beter idee. Kom. Weer huilen vannacht van kamers. Wie? Doe sleups in mijn kamer. Ja, en doe dan. Ik zet me hier wel neer, wacht eens tot een club komt. De muziek wordt al in aan pakken, zo lang doe ik dat niet meer. Nee, dat wil ik niet. Ach, het is toch niks bij, geen flauwe kulmis, chilla. Goeienacht. Goeienacht. Mr. Chilla. Ja. Mijn pyjama ligt onder het kussen. Ik kan iedereen. Zo weer weg. Wat een meisje, joh. Ja, maar wat dat ik ja, meuk ben ik ook wel, dat moet ik zeggen. Ach, Raske, heb ze me geer. Ik denk het wel. Ach, Roos, dat is soms best bewoording van de geel. Hoor ze maar, Adam. Dan ging ik ons al morgen aangeven. Maar dat hij er toch helemaal niks mee te maken heeft, ze gezegd. En eigenlijk is dat ook zo, ja. Ach, Frans, zet ik toch niet zo vuilend in de kop. Maar mens met leven en helemaal bed is dit ook niet. Je leeft je niet, je vliegt je op de nacht. Je leeft je niet, ik is Chile, ja. Ik heb spas en dan worden we door levensbedrijven. Maakt iedereen wakker hier. Hé, wat ligt over de brul? Maar, dat is Frans. Hoeveel tijd niet te slopen. Als ze het weer niet kunnen verdragen, dan moeten ze het storen. Hé, Frans, wakker weer, opstaan. En toch zal ik met dich gaan trouwen, dat is dan het eerste wat ik doe. Als du met mich willst trouwen, dan zult ze toch in de eerste moeten opstaan, kameraad. Oh, je doet het vast wat dingen daar. We hebben het echt goed. Bewijzen dat ik het weer ben. Dan is dat het laatste wat ik moet doen. Doe dat maar morgen vroeg als je wakker bent. Test vast. Dat heeft een behoorlijk plekje hoor, dat kan ik zo zeggen.
Wat slupst dich hier op een portaal? Ja. Maar... Och, zit je ook eindelijk hier? Zeg joh, de ligt toch zeker meer om ons zo te loeren, hè? Ja, eigenlijk wel. Waar ze dat? Het moet toch nog natuurlijk niet gekker werden, hè? De neef controleert de zoon wie laat, de hond wie laat de toes komt. Handig! Hé, niet zo hallen. Ja, dat is toch zo? Ik loop me toch zeker niet de wetten voorschrijven wie laat er niet toes moet komen. Maak me toch ook allemaal geen fluit uit. Geef me liever de sleutel, ik wil nog bed. Sleutel? Ja, van de kamer van Roos. Hoor, dat is een nathoes hier en geen hoes hoe de heren heen kunnen komen die... Zo, ik heb ik de sleutel. Roos sleutel op mijn kamer. Op die kamer? Och Ja, Heb het kind wel een fatsoenlijk bed dan? ja. Een ver stuk. Ligt dat wel lekker. Jij wist het, ik ga eens even zelf kijken. Hey, dit is de kamer van Roos. Alsjeblieft. Je had een sleutel van Roos toch bij je Ja, gestoken. Dat is fantastisch. weet. Ik ben beut, man, ik wil nog bed. Zo. En doe de venster dicht. En slaap lekker. Wel rustig. Zo. Lekker. Hij heeft niks op de naam. Jij. Rozenschaap. Ik niet nog te gaan duurlijk. Ik heb niet nooit zo bed gemaakt. Ja. Wat doen we nu met hem? Ja, wat doen we er nu met ja? Ik zou het niet weten. Ik zou het nog niet weten. Weet je wat? Ik weet het. Verzetten hem in het hok bij dicht op het balkon. Ja, zeker. Weet je wat dat doen? Nou, wacht even. Dat geen kraan niet. Of wil dat dan niet? Dit is een ramelaar. En die van mij, dat zit twee moren. Weet je wat ik doe? Ik tummel niet morgen. Een hop erin. En dan zet ze dat juist wie ik ook op het balkon. Oh, nee. Dan ga je naar de pannen. Oh nee, dat gaat niet gebeuren. Dat heb ik als voorzitter van de vereniging ter bevordering van de kniesfokkerie niet toestaan dat dit prachtexemplaar geslacht wordt. Dan geef ik hem weg, want ik heb toch graag een tienvuur. Zeg aan. Ja. Mag ik tegen ze even het zeggen? Du moest mich niet. Oh, wer zegt dat? Ik loop toch al een ganse tijd met, maar du moest mich niet. Wer zegt dat? Mijn gevoel. En Fien. Als Fien het zegt, dan gaat het wel los, zeg joh. Geen slecht woord over Fien, hè. Daar houd ik tegen. Geen slecht woord over Fien. Wets, en wets toe ook, dat toe mij een zoerpoem genoemd hebt. En mijn lidkanten, die hebben ze stijgerklommelen genoemd. Oeps, ik ben betrapt. En weet ze, je liegt op ze. Ik ben ook een zoerpoem. Als me zijn gans leven lang alleen is geweest, ja, dan wordt ze vanzelf een zoerpoem. En dan komt ze nog eens achter. Ja. Maar een beetje te laat. Maar hopelijk niet te laat. En met zo'n 64 wat stelt het nu nog voor? Stelt toch niks. En dan
tegen. En daarbij, zus er nog heel goed uit. Ja, dat kent u verdriet. Dus jij hoeft Nee. Doe zoals best nog wel een beetje gelukkig kunnen maken. Jij hoeft met dat gebraad. Volgens mij heb ze geen glaasje te vullen. Zus, dat moet er zelf in lachen, ja. Dat moet er zelf in lachen, hè. Wat? Zullen we er morgen eens over kallen als we alle twee nuchter zijn? Weet je wat? Ik ga nu lekker tas koffie zetten. Drinken we samen een tas koffie en daarna geestig lekker slapen. Maar dat vindt ons niet zoet of heurt, want anders hebben ze wel geen kan genoeg. Wacht even. Geen slecht woorden voor Fien. Fien is een heel goed vrouw gezegd. Die heeft voor mij te trappen en het portoon poetsen. En die heeft nog een hele lekkere knapkook voor mij gebakken. Wat heeft hij? Maar ik heb hem normaal voor betaald. Ik heb hem normaal voor betaald. Rustig toch voor betaald. Ik heb veel betaald. Kom eens met. Ik ken dich nog heel goed anders van. Ja, zuster, ze heeft hem zich met naar binnen genomen. Die schaamt zich voor niks. Dat is zulke intrap. Wat zit er nou in die? En zo gaat hem zich aan te neer. Dat christen met alcohol in het lief. Dan pakken ze zich wat ze voor de veut hebben. Eerst met honing om de mond smeren voor de lekkere knapkook. En voor de trap te poetsen. En dan met haar in de kooi kropen. Ik bel morgen de politie. Jezus, wat moet je nog zo laat? Dat mag me hier niet zien. Oh. Ik verstap me op de weg zo. Zo goed opgelet. Ik ga ook dat brandt toch lieg. Zeker weer toe te draaien. Dan doe ik even op, ik heb getvurig. Och, wat maakt dat goed? Och nee, je meent dat ik nog nooit een vrouw in een negligé heb gezien. Ik wil me verontschuldigen dat ik niet met je gedanst heb. Dat kent toch ook maar nog een keer? Nee, ik heb dat niet gedaan. Dat is mijn doel. Nu doe op, ik moet je het geven. Wat is dat dan? Ik heb een lekker woord. Ja, dan doe ik even zo. Ja. Nee. Laat me gauw, dat kun je niet. Laat me gauw in. Je mag me niet zien. Wat staat er nog op de dwarszolder? Ja, goed. Bedankt voor de lekkere koffie. En tot de volgende keer. Ja, dank je, Fien. Goeiedag. Ja, dat wordt wel. Goeiedag. Dat ben je wel gek. Die van me af. Doe goed, zeg ik je. Nou, Thijs, toen midden in de nacht op dat dwarszomer, ik schrik me kapot. Ik ging alleen maar kijken of de drager gemaakt wordt. Nou, dat is een veerroer. Dat viel me zo zin. Oh.
Maar wat is er hier in deze tijd? We staan het slapen aan je. Er werd zo groot dat de taak kapot is. En de wolken zijn geen kieken. S'nachts alweer. Ja, niet zo zin. Oh. En het geeft er ook gauws niks aan. Niet dat daar in de keuken gedaan is en het nog eens leek. Wijze keuken wordt gedaan. Ja, dus zien de vrucht immers het hummer van de bord af. Lieve Anne, die kreeg maandelijke schilder. Kreeg die de schilder? Ja, mag dat soms niet. Ik betaalde ook iedere maand de huur. En op dat heb ik die niet gevraagd om schouwens naar te kijken. Maar nee, mijn cousine is een snoefrot. Maar daar heeft meneer geen geld voor. Maar ik kreeg s'nachts ook geen bezoek. Hoe weet je daarmee? Ja, wat zou ik dan met menen? Oh, voelt ze zich aangesproken. Ik meen dich niet, maar Anne heeft zich goed met naar binnen genomen. Huub van de Wal. Zou het gestern nog kennen? Ik probeer iets te slapen. Ja, dat mag toch. Maar nee. Maar ja, Maar nee. maar ja. En wat zei ze nu? Mocht dat zwammer? Mocht die zwammer in zijn kamer slapen? Wat een hoes. Ik heb dit trekje zag. Waarschuw de politie. Daar ligt bij die. En die ligt bij dat. We moesten direct werken. Bel de politie, de jeugdbescherming en... En de werenbescherming. Werenbescherming, hoe vind dat? Omdat we een papegaai in huis hebben. En nu moest ik een schoot loesteren. Als toen ook maar één woord vertelt wat hier gebeurd is, of wat toen meent dat hier gebeurd is, dan laat ik een foto van de in die gezet zetten. Met als titel het krijgsmief. Wat ik gezien heb ik gezien. En waarom zou ik dat moeten verzwiegen? Dat deze deksie hier is ook geen zuivere koffie. En dat het s'nachts te laat. Dat mocht iedereen in huis weten. Daar hebben ze recht op. Aan mij zal het niet liggen. Het is maar goed dat ik niks meer zoon heb.